De Driek is nogal handig met techniek. En nou dat hij met dat coronagedoe al weken thuis is moeten blijven, heeft hij op zolder van al zitten knutselen. Met wat sensoren, met wat drui en blikken doezen, heeft hij een leugenrobot gemaakt. Een echte leugenrobot. Enfin, daar zit hij toch. En omdat hij denkt dat hij misschien wel kost werken, wilt je hem eens proberen. Zijn kleinste Jefke, die komt veel te laat terug naar huis. Zijn vrouw Katrien zit nog in de keuken en Driek zit tegen hem. Ah wel jong, wat heb jij gezeten? Ik was bij zus en even, waar mijn huiswerk zit te maken. De robot, die riet op Jefke af en geeft hem een goeie klop op zijn kop. Oké, zegt Jefke, oké, ik hem in de schuur bij Janske het sigaret zitten roken. De Jew, denkt Driek in zijn eigen, die machine werkt echt. Ge moest och schamen, zit hij tegen zijn zoon. Ge moest och schamen. In mijn tijd, toen ik 10 was, toen hadden we wel geen sigaretten, toen rookte ik niet. Paf! En Driek kreeg ook een ferme knots van het machine. Moeder Katrien, die heeft van in de keuken al dat geduw en dat lawaai gehoord. Ze komt in de deur staan en ze schiet in de laag als ze ziet dat Driek de klop kreeg van zijn eigen machine. Eigen schuld, zo vader, zo zoon. En ze lacht. Zo vader, zo zoon zit ze. De robot draait zich om, schiet op haar af en paf, die geeft haar zo'n ferme dreun dat hij er zelf van omvalt.